Goed. Maar dan is aan Marotte en iedereen die vanavond hier in de stad Schouwburg zijn. Het was gisteravond lekker kuil. Het is ook denk ik kuiler dan boete. Maar dat is toch wel echt warm. Maar desondanks, ik heb juist even nagevraagd, er zijn 270 juryleden al hier. En we hebben een vakjury, maar daar kom ik dadelijk nog op terug. De vakjury die zal ik dadelijk nog even interviewen. Maar ik denk dat het goed is dat Vorst Ben de Eerste u welkom gaat heten op deze vastelavondsleedskooravond 2002. Uw aandacht voor Vorst Ben de Eerste. Dank u wel, Wim. Leef lu. Ik vind het geweldig dat je met zoveel lu in dit prachtige weer wat het er boeten is, toch hier naartoe zit gekomen. En daarmee aangeeft wie belangrijk ook Gerard vindt dat we een geweldig liedje kregen. Je geeft daarmee ook aan de waardering voor de componisten, voor de zangers, voor de muzikanten en voor iedereen die met het gewerkt om toch weer te zorgen dat we het volgend jaar voor de nieuwe prins, want de geiten doet eindelijk om, weer een prachtig liefleed hebben. De zaterdag voor de rozenprocessie is een bijzondere dag. De rozenprocessie heeft toch veel, voor heel veel u gehad. De vakantie is om, voor begin en een nieuw seizoen, bij de sportverenigingen, de muziekverenigingen, maar ook voor de vastelavond. En op zondagavond, als vanavond te kunnen starten en het begin van het nieuwe seizoen, dat vinden we geweldig. Ik wil heel graag welkom heten de vakjury. Wim heeft het al aangekondigd, er zal ze dadelijk nog voorstellen. Maar ook notaris Gelissen, die voor de 14e keer zorgt dat alles vlekkeloos verloopt. Hier zal goed toezien dat het stemmen goed gaat. Mevrouw Marianne Hunnekes de Kok. Voor de 4e keer zal ze vanavond Thij Hunnekes trofee uitreiken. En ze zal dadelijk de oorkondes voor Henk Stessen en Willy Jonge, die vanavond niet hier kunnen zijn, in ontvangst nemen. Want ze hebben de wisseltrofee het afgelopen jaar gehad en ze hebben hem vandaag ingeleverd. Daarbij wil ik het voorlopig even laten. Ik wens de muzikanten heel veel succes. De juryleden allemaal heel veel wijsheid. De notaris zal u vertellen wie het stemmen gaat. Het is heel eenvoudig, maar het moet wel precies gebeuren. En misschien is notaris Gelissen bereid om hier naartoe te komen. Voordat we met de liedjes beginnen aan te geven wat de bedoeling is. Dus schrijf neer op de stembiljetten. Wacht even met. Als de notaris het uitgelachen heeft, dan begint de muziek. Voordat er straks de stembiljetten worden opgehaald, zal de notaris nog eens vertellen wie het stemmen gaat. En ik denk dat we daarmee kunnen voorkomen dat we ongeldige stemmen hebben. Ik geef heel graag het woord aan notaris Gelissen. Dank u wel. Maritinnekes en Marotte, het stemmen. Iedereen, bijna iedereen heeft een stembiljet gekregen, bestaat uit 2 delen. De bedoeling is dat dit aan 1 blijft. Nadat de liedjes ten horen zijn gebracht, is het de bedoeling dat er gestemd wordt en dat er 2 stemmen werden uitgebracht en verschillende stemmen. Op het stembiljet moeten dus 2 verschillende nummers geschreven worden. Nogmaals, dit moet aan elkaar blijven zitten in verband met de telling. Dit is eigenlijk de hele procedure over het stemmen. Dank u. Dankjewel notaris. Ik zal het straks voordat we echt gaan stemmen nog een keer aan u gaan vertellen. In ieder geval heb ik goed begrepen, je moet het stembiljet aan elkaar laten, dat is heel belangrijk. En voordat je echt gaat schrijf in het buikje. Als het goed is heb je allemaal een buikje gekregen, dan kunt je gedaantekenen maken. En voordat je echt gaat stemmen, kom je nog even bij je terug. En dan wil ik zeggen, weet je, voordat je een ongeldig stembiljet afgeeft, weet je dat moet invullen. Bedankt notaris. Vorst Ben bedankt. We gaan in ieder geval nu de muzikanten uiteraard de tijd geven, maar ook laten horen wat ze kennen. En wat zou er niet beter zijn dan het liedje van het vorig jaar nog 1 keer te laten horen. Het wordt een fantastisch nummer wat we voor de ganse vastelavond hebben gehoord. Hurt een Laanmaker geboren, geschreven door Henk Stessen en Willy Jonge. En dit is de oorkonde die ze dan weer overhandigd, die wordt nog ingelezen en die kregen ze deze week en ja overhandigd. Ze zijn jammer genoeg allebei krank, dus vanaf deze plaatje goed wil ik hun van harte beterschap wensen met hun krankheid. En dat ze toch weer heel snel in ons midden zijn. Bedankt voor het schoon liedje. Ik geef heel graag het woord aan dit fantastische orkest. Geef ze met een applaus. Het Vastelavonds Liedjesconcoursorkest onder leiding van Jan van Daal. Die nu gaat op de trompet spelen met hun geweldige zanger Paultje Jesse. Hier is ze dan,
wordt in de Laarmaker geboren. Deed het, dat deed het. Wat hij ruikt, dat is want onze leven hier hierboven leven overal en Lamech is zo aan. De echte vaste lof is gek, de weet wel waar ik meen. Dat broesje van me bloot, ja dat ligt niet iedereen. Door zeven met geboren, dat nummers levens aan. Verstanken met de jaren, en eerst een Allah, zo waar dat vreugde men ook noemt. Ene Lameker, de politie zit op troep. Wordt ene Lameker geboren, het allereerste wat hij ruikt, dat is want onze leven hier hierboven, hij leeft overal en Lamech is zo aan. Wordt ene Lameker geboren, het allereerste wat hij ruikt, dat is want onze leven hier hierboven, hij leeft overal en Lamech is zo aan. Er zijn van allerhande lubiosi op de wel. De ene zit met zorg en de andere spit met geld. Maar één deel dat is zeker en twijfel door niet aan. Dus pas is door verjeder, denk toch maar heel goed aan. Zo waar dat vreugde men ook noemt. Ene Lameker, de politie zit op troep. Wordt ene Lameker geboren, het allereerste wat hij ruikt, dat is Allah. Want onze leven hier hierboven, levert overal en Lamech is zo aan. Wordt ene Lameker geboren, het allereerste wat hij ruikt, dat is want onze leven hier hierboven, hij levert overal en Lamech is aan. Zo aan, zo aan. Tij, kom even niet, we gaan het hier doen. Want ik begreep dat jullie leven tussen hun fans staan. Dus ik ga immer maar even hier staan. Tij Wetsels is weer terug, lijf Martinekes en Marotte. Vorig jaar is er jammer genoeg niet door de voorselectie gekomen. Oh toch, een paar goede nummers. Maar ja, 11 kunnen er maar doorgaan. Dit jaar hebben we 24 liedjes ingezongen. 11 zitten in die finale en die gaat je vanavond horen. Tij, ik heb me het programmabuikjes doorgenomen, het tekstbuikjes doorgenomen. En dan zag ik de magere slager. Ja, mij zei het niet veel. Misschien de jullie hier zijn veel meer. Leg eens even uit wat de titel betekent. Ja, de magere slager. Ik heb eigenlijk een klein beetje erop gespeeld. En de magere slager, dat kent eigenlijk niks zijn. Zo is in eerste instantie denken. Maar als je een beetje naar de tekst gaat lezen, dan zal je gezien dat het de liedje is. Dat gaat over een jong, die had een vastelavondsliedje geschreven voor zijn meisje. Hij had het liedje helemaal uit de kop bestudeerd. Hij kent het helemaal uit de kop. Hij staat bij het meisje voor de deur en wil aanbellen. En als ze dat deed, wil het liedje beginnen te zingen. En met dat het de deur open deed, is er alles vergeten. Hij is al een tekst kwijt, hij is alles kwijt. En wat dan allemaal gebeurt, en wat dat allemaal mee te maken heeft, dat is eigenlijk wat allemaal in dit liedje staat. Nou, voor mij is het nog ganz duidelijk. Ik hoop voor u ook allemaal. In ieder geval, we gaan starten. Is het orkest klaar? Meneer, de leider is klaar. Hier staat er, hij biedt de spits af. En nummer beginnen is natuurlijk niet makkelijk. En daarom geef hem een geweldig applaus. Want vanavond moeten we nog zingen zonder zijn vaste partner Fini. Maar Fini zijn we straks ook nog terug. Hier is Roy Moerskowski. Het arrangement is van Paul Jasse. Tekst en muziek van Tij Jasse. De magere slager. Dit is een slag
is het mager, want alle tekst van mijn idee, die waren al nachten in mijn gedachten, maar ook nu weet ik hem niet meer. Wat zeg ik nu mijn netje voor, want dat verwacht je aanzien deur. Ik wil zo ergens zingen, maar ik weet niet waar. Een beetje in de vaste loop. Gebeuren, best in den treuren, heb ik de woord al opgezag. Wat niet vergissen, dat kan ik missen, als ik dit liedje zing vannacht. Nu stond ik schon met lege hein, en dadelijk ook nog met de moel vol tijd. Ik wil graag het zingen, maar ik weet niet waar. Een meidje in de vaste logistiek, dat wil ik voor die brengen, maar het is te laat. Dit waren dan de rest, daar ben ik kwijt. Als de big kicks, die meeste gaat vergeten, dan is er niks, nog voor als de het weet. Als de big kicks, die meeste gaat vergeten, dan is er niks, nog voor als de het weet. Nog aan het zeuken, dan heb ik een wieze rot. Dat voor de meisjes, uit ander vetjes, en zing dich toch niet uit de nood. Een buske bloemen mag ook blieb, dan steeds de bed erop als ik nu hier. Ik wil zo graag het zingen, maar ik weet niet wat. Een meidje in de vaste logistiek, dat wil ik voor dich brengen, maar het is te laat. Dit waren dan de rest, daar ben ik kwijt. Als de big kicks die meeste gaat vergeten, dan weet er niks, nog voor als de het weet. Als de big kicks die meeste gaat vergeten, dan weet er niks, nog voor als de het weet. Dan weet er niks, nog voor als de het weet. Als de big kicks wie meeste gaat vergeet, dan weet er niks, nog voor als de het weet. Dan weet er niks, nog voor als de het weet. De spits aanbieden is natuurlijk nooit zo makkelijk. En daarom een extra compliment aan Roy Moerskowski, omdat hij het eerste liedje, de magere slager, heeft gebracht van Thij Wetsels. Ik heb Thijs arts gezien, ik weet niet of Thijs in de buurt is. Als Thijs heel even naar voren komt, dan kan ik hem ook even vragen over het liedje wat hij geschreven heeft. En Thijs met Guus Kissen, die komen allebei uit Limburg. Dan komt Thijs, houd hem rustig aan, we hebben toch de tijd, het is warm, we moeten denken aan de conditie. En als de obers, want er wordt boven gezwaaid, ook even met de drank kunnen gaan, dan kan Thijs op zijn gemak hier naar voren komen. Ja, ik ken Thijs al jaren en een hele belangrijke man in de revue in Limburg. Ook tekstschrijver daar. Dus wat dat betreft ken ik hem nog heel goed van die act van Fortuna. Op de tribune, twee lui die naar Fortuna gingen kijken. En ja, we gaan nu niet vanavond doen wat toen het commentaar was. Maar Thijs waren een echte Fortuna-fan en de anderen moesten duidelijk maken dat Fortuna toch koos voetballen. Het vorig jaar was het lastig natuurlijk. Dit jaar gaat het hopelijk beter. Thijs, de titel van het liedje, De Serenaat, zei eigenlijk al genoeg. Maar misschien kan je toch aan de lui kort vertellen wat de inhoud van het liedje is.
Het is autobiografisch, wie dat zo aan zeggen. Het is me gegeven om eens in het jaar met niks daar met te trekken. Die staan daar op linksboeten. Geweldige kapel, vooral met de kinderoptocht. En ik ben eens een keer, een jaar of 8 geleden, na de kinderoptocht, het s'nachts heeft gelopen. Dat was een tijd dat ik eigenlijk nog niks aan boete koos. Nu kan ik nog steeds niks aan boete. Maar dat heb ik op de Lummertjestraat voor mezelf uitgeblazen. En daar is het idee van een liedje ontstaan. Nou, ik heb uiteraard gisteren de tekst woordelijk gedaan, dus zoals gezegd, het klopt dus inderdaad. In ieder geval is het goud in het geheurt. Jammer nog eens Guus vanavond verhinderd, omdat er met Seasons een optreden heeft. Hij speelt ook nog in Cartouche. En als ik over het Cartouche heb, dan heb ik ook over het arrangement. René Houstermans uit Lummerig, die speelt ook een Cartouche. En hij gaat zingen dadelijk, die speelt ook een Cartouche. Het blijft Cartouche. Geert, Geit in Verloon, Geert Kremers. Maar René Houstermans is bij ook bekend als dirigent van het revuekoor. Maar hij speelt ook nog bij het Limburgs toneel. Dus wat dat betreft, allemaal lui met heel veel bagage in hun tas. Maar hier komt er dan de serenaat, vertolkt door een man met een geweldige stem, Geert Kremers. Ik ga nu even slopen en mijn truitje dat jij ook met me meet. Zit er alleen, dat ken ik man van boeten. Dat leek je het zo'n rustig zo'n begin. Geen mens dat nu nog kijk achter de route, maar met de laatste omzet ik mee. De Lummerige straat ligt voor mij open. De straat ligt leeg, het is al niet te laat. Nog een laatste lied voordat ik ga slapen. Ik breng mezelf nog een serenaat. Het van de laatste klanken klinken. Van mij nog zit er alleen. Begint mijn truitje ganz groen te blinken. Het scheuren schoeven van geluk mij in mijn been. Zonje s'nachts loop ik laat nog verloren. Ik weet niet richtig welke kant nog op. Die verslag van onze grote kerktoren, die dreunen nog het nog in mijn kop. Een rood belunke kunstdag aangevlogen en tovert in de wind gaat om mij bij. Alles was zo speels en blij en opgetogen. De eerste dag is nu alweer voorbij. De Lummerige straat ligt voor mij open. De straat ligt leeg, het is al niet te laat. Nog een laatste lied voordat ik ga slapen. Ik breng mezelf nog een serenaat. Het van de laatste klanken klinken. Van mij nog zit er alleen. Begint mijn truitje ganz groen te blinken. Het schöne schoenen van geluk mij in mijn been. De serenaat, waar dat het tweede nummer in volgorde vertolkt met de man met de geweldige stem, Geert Kremers.
We gaan uiteraard weer met nummer 3. Daar werd ik niet goed van. Ik werd niet zo goed hier van die temperatuur. En ik moet ook jullie van lokale omroep Start een geweldig compliment maken. En geef ze maar een applaus. Het is in ieder geval de bedoeling dat vanaf 10 uur het opname die nu gemaakt wordt tot 10 uur wordt uitgezonden. Daarna de rest wordt eraan gekoppeld en dan werken interviews. Maar je kunt de ganse week naar lokale omroep Start kijken. Dan kunt je ook zelf nog eens een keer terugzien op televisie. Het orkest, maar ook alle liedjes. Geef een geweldig applaus. Lokale omroep Start. Dankjewel voor uw inspanningen. Ik hou de tekst al gezegd, daar werd ik niet goed van. Frans van Binsbergen. Ik weet dat Frans in de buurt is, ik heb hem wel gezien. Frans, kom eens even naar voren. Want Frans is een hele bekende man in Sittard. Niet alleen van de fotografie, zoals ze in Sittard zeggen, maar ook van tekstschrijvers. En als ik Frans hier op de bühne heb, dan weet ik zeker dat er heel snel een paar nummers gaat nemen die je voorheen geschreven hebt. Een stuk of 3 die iedereen gegarandeerd kent. Teun van Jeun. Ja, nog over. Iedereen is gelijk. Och, wat zo. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Want ik kan me niet indenken, ik kan me niet meer herinneren dat ze niks hebben ingestuurd. Ieder jaar is erbij. Hij woont in Nieuwstad, maar desondanks stuurt er maar een liedje in. De tekst is van Dick Frans en de muziek van Jan. Als ze dus daar werk ik niet goed van, dan hebben ze natuurlijk, wie komt ze aan zo'n titel? En wie zegt ze nou, die tekst hoort erbij? Nou, 10 keer op een dag hoort ze wel even zeggen, daar werk ik niet goed van. Dat heb ze het net vanavond ook gezegd. En met de vastelavond zijn er ook een paar dingen waar ze dan niet goed van wordt. Dat zijn de leuker in de optocht. Wensen naar de optocht en wil gaan drinken en dan komt ze nergens binnen. En dan de ergste is de katersmorgens. En daar werk ik niet goed van. Nou, ik heb het helemaal onderschreven, dus wat dat betreft ben ik het volledig met die end. En op de comité is een grote getale hier, dus hij wordt niet goed van de luiker in de optocht. Maar die doen in ieder geval wel moeite om dat te voorkomen. We gaan luisteren. En in ieder geval, de zang is van Jan van Daal en Milda Eikeboom van Daal. Dus broer en zuster, uw aandacht voor Jan en Milda. En daar werd ik niet goed van. Op de kieken, ja, dat is het schoonste wat er is. Ik heb jarenlang geen optocht meer gemist. Maar wanneer ik stond te kijken, kom ik heel dicht aan de kok. Want om de paar minuten filter wij er een groot lok. En wanneer dat dan gebeurt, zeg ik het wat me heurt. Dan ben ik niet goud van, dat de heerse hier dan. Dan ben ik niet goud van, dat de zet me daar dan. Op het dorp of in de stad, op z'n richtig Limburgspad. Dan ben ik niet goud van, dat zeg ik dan. Dan ben ik niet goud van, dat de heerste hier dan. Dan ben ik niet goud van, dat de zet me daar dan. Op het dorp of in de stad, op z'n richtig Limburgspad. Dan ben ik niet goud van, dat zeg ik dan. Vastelavond vieren is het schoonste wat er is. Ik heb jarenlang de vastelavond niet gemist. En naar de optocht ga ik toch zo gern nog het op stap. Maar alle kroegen zijn dan vol, ik kom niet bij de top. En wanneer dat dan gebeurt, zeg ik het wat me heurt. Dan ben ik niet goud van, dat de heerse hier dan. Dan ben ik niet goud van, dat de zet me daar dan. Op het dorp of in de stad, op z'n richtig Limburgspad. Dan ben ik niet goud van, dat zeg ik dan. Dan ben ik niet goud van, dat de heerse hier dan. Dan ben ik niet goud van, dat de zet me daar dan. Op het dorp of in de stad, op z'n richtig Limburgspad. Dan ben ik niet goud van, dat zeg ik dan. Drie dagen goed de bolgon is het schoonste wat er is. Wij dat in zijn bloot niet het, we
voor pas gemis. Maar nou de spas begint als morgens heel vroeg het gezeur. Dan steekt bij mij, nee doet je nut, de kater voor de deur. En wanneer het dan gebeurt, zeg ik het wat me hurt. Dan werd ik net goud van dat de heersen hier dan. Dan werd ik net goud van dat de zet me dan. Op het Elbaf in de stad, op zee richting Limburgstad. Dan werd ik net goud van dat zeg ik dan. Dan werd ik net goud van dat de heersen hier dan. Dan werd ik net goud van dat de zet me dan. Op het Elbaf in de stad, op zee richting Limburgstad. Dan werd ik niet goud van, dat zeg ik dan. Dan werd ik niet goud van, dat zeg ik dan. Daar werd ik niet goed van. Nou, in ieder geval van het liedje niet, want het was een fantastisch liedje van Frans van Binbergen en de muziek was van Jan van Daal. Het vierde liedje spreekt mij in principe aan, omdat de tekst van het liedje mij aanspreekt, dat is in de Rie staan. De man die het liedje gemaakt heeft, is Servé Vliegen, tekst en muziek. Ik weet of Servé stuit daar, kom eens even naar voren. Het is de eerste keer dat er midden uit, en ik nodig ook iedereen uit, die nog nooit heeft ingestuurd, doe het gewoon met. Het is hartstikke leuk, ook in de voorselectie. Je leert er zelf een ganse hoop van. Je krijgt advies van de Marotte en van deze fantastische jongens die achter mij, die muzikaal geweldige muzikale kwaliteiten hebben. Servé, de Rie. Ja, het spreekt me geweldig aan. Wie best op de tekst gekomen? Ja, ik vind zelf de vastelovendstijd vind ik echt de schoonste tijd van het jaar. Maar het zijn maar drie dagen. Veel en veel te kort. Wat is nu het geval? De helft van de tijd, als ze de stad in gaat, moest ze wachten, steeds in de Rie. Die gaat een pilsje pakken bij de cup. Ik kijk even naar Jannie. Dat is reclame. Tuut. Ik kijk even naar Jannie. 20 minuten moest ze wachten voor een pilsje bij de cup. Ik ga weer. Ik ga naar de markt. Ik ga naar het Fred Krump op de markt. Kwartiertje, denk ik. En het ergste is, op het eind van de avond komt ze, er is toch een keer dat ze moest kanjelen. En ik ben in Schiethoes en ik durf niet in de gats te gaan. Ik moet natuurlijk bij stad zitten naar binnen of zo. En zelfs daar moet ik wachten. En dan stond ik daar weer in de Rie. En dat was de inspiratie. En ik weet dat iedereen dat elk jaar weer metmaakt. En iedereen vindt het erg. Dus dat is voor iedereen herkenbaar. Ik denk inderdaad, als de tekst doorlust, en ze zullen het dadelijk ook gebeuren, want we gaan het er nu ook brengen. Bedankt voor die toelichting. Heel veel succes in de toekomst. Het is een bekende arrangeur, want hij arrangeert niet alleen voor zijn eigen kapel Aasje Zitter, maar ook voor de stadskapel het Trumkentruitje. Heel veel nummers. Daar zijn we erg dankbaar voor. Hele goede muzikant. Geef een applaus. Servé Vliegen. Maar we gaan nu een nummer brengen. Paul Jean Jassen gaat in ieder geval zingen. Uw aandacht voor de Rie. Ik ben met vastelavond 3 dagen in de stad. Op zondag, maandag, dinsdag kreeg me hier nemens plat. Het smorgens sta ik op, schmied een eiken in de pan. Een buimke leggen, neemt me dat, nu ken ik richtig tram. Ik loop dan naar de stad toe met maskers om me heen. De stevig goed, de brandstraat in, daar loop ik toch zo geen. Maar voordat ik begin, loop ik even langs de bank. Vlot gaat centen binnen, voor gaat eten en gaat drank. Maar wat steekt toch voor een Rie? Waarom dat nu van dat is hier? Wat een Rie, nog kijk eens wat een Rie. Laat mich er langs en God op zien. Wat een Rie, laat mich nog toch erbij. Houd in de boek en maak eens vrij. Ik kan echt niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vastelavond vieren hier. Ik kan echt niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vastelavond vieren hier. Ik loop dan naar de markt toe als ik mijn centen heb. Ik
ik weer een beetje durstig, begrijp me naar de cup. Ik kijk eens door de roet, zie dat zeker 1000 luur. Het zweet dat lukt me langs mijn brie, als ik me binnen duw. Een uurtje later op een merp, zin ik een krempje al. Nog even praktiseren, wat ik me pakken zal. Een grote potje frit, lekker in zo'n spitse duur. De vreesde wat zich min ik één, die staat nog binnen vuur. Maar ik ben alweer de klos. Wel 100 lu voor de kiosk. Wademerie, nog kiekens wademerie. Laat mich er langs en God op zie. Wademerie, laat mich nu toch erbij. Houd in de boel en maak eens vrij. Ik kan nog niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vaste lopen vieren hier. Ik kan nog niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vaste lopen vieren hier. En nog een drank en eten moet deze jong al gauw. Ik waar de kans vergeten, ik ben een beetje blauw. Op zoek nog een café, want het maakt niet in de gas. Café in, wat zinnig jong, nu zit ik in de ras. Want ik heb alweer pech. Wat steekt ik toch, het wordt niks slecht. Wademerie, nu kijk eens wademerie. Laat mich er langs en God op zie. Wademerie, laat mich nu toch erbij. Houd in de boek en maak eens vrij. Ik kan nog niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vaste lopen vieren hier. Ik kan nog niet meer wachten, want ik moet 3 dagen nachten vaste lopen vieren hier. Allah! Allah! Dank u wel. Vol overtuiging uiteraard gezongen van Jean-Paul Jean. Jesse. En Chris, dat zijn 2 van die bekenden in Zittertups. Eén is Jean-Paul, de andere Paul Jean. Maar het is gewoon Paul Jean, Jesse. Dat ook het vorig jaar dat fantastisch nummer zingt. Dat is waar. Ik ga altijd uit. Goed, dankjewel Paul Jean voor de riem. We gaan weer met nummer 5. Tekst van John Smeets en de muziek van John Smeets en Gian Prinsen. Ja, John Smeets en Gian Prinsen. John is in de buurt, want dat hebben we gezien. Als hij ook even naar voren komt voor een korte toelichting. In ieder geval, John en Gian, die zijn wat betreft het schrijven van liedjes, nimmer te scheiden. Die zijn altijd samen en sturen ook samen in. De John, dat zal wel weer aan de bar staan, hè, de kumper. Ja, hij stond aan de bar. Het vorig jaar werd de ridder in de orde van de papegaai. En iedereen was aan het wachten en toen stond John ook aan de bar. Maar nu is er de tekstschrijver. John, laat mich maar schuffelen. Waarom die tekst? Ja, dat is simpel. Het vorig jaar heb ik op de klompen gelopen en dan kwamen we die klompen in de grote kerk in en dan wordt in één keer de ganse mes wakker. Of ten deken ze slecht geprikt, dat weet ik niet, hebben we met slopen aangeschaft. En nu met die slopen, dat gaat vrij goed. Maar het is gewoon een liedje, dat herkent zich iedereen in. Vroeger, dan moesten dansen, kwamen ze de tante op de broerlof, godverdomme, dan weer dansen. En dan ging die jongen aan de man vertellen wie goed dat ging, en ze zich even, poh. En iedere keer opnieuw en iedere keer opnieuw. Met de vastelavond denk je, ik kan met dat frekken, ik doe dat zelf. En dan gaat het meestal mis, dat zie je wel in een liedje. Nou, de tekst spreekt voor zich wat dat betreft. Dat hebben ze al jaren met gedaan. Ik heb begrepen, de beste nooit tweede geworden. Dat wil ik niet even zeggen dat het tweede wilt worden, hij wil de eerste worden uiteraard. Maar we wensen je natuurlijk ook heel veel succes vanavond, juist als die andere 11 deelnemers. In ieder geval, Gian, die heeft ook de overturen geschreven voor die fantastische revue die in november hier op de planken wordt gebracht. De Zittische Rabbedap. Dus wat dat betreft, je kunt nog maar kaarten kopen hier in de Schouwburg. Je moet wel snel zijn, want het loopt heel erg snel. Laat mich maar schuffelen. Hij staat klaar, de zanger. En dat is dan nemens minder dan Cyril Niel. Uw aandacht voor Laat mich maar schuffelen. Oké. Het is begoorgens wie een trouwerie. Toen dansen ik een Welske met Tante Mie.
Zo'n Welske vond ik veel te zuid. Wie eerder er is, stond ik erop een vuit. Nu ga ik op een vaste lavenstoer. En dan zie dan de lekker in de vloer. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen weer de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog kans. Met vaste laven ken ik door wat ik wil. Mijn vuist stond dan 3 dagen niet meer stil. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen weg de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, dan krijg ik misschien nog kans. De tango dat vond ik veel te prits. Ik schoffelaar, ik ben door uitgelitst. Bedank maar, zo gaat ken ik Garots niet. Reed dat mij de voring uit het kleed. Ben maar gestopt met dat gemor. Dat getrampel met tante Mie van Laar. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen mij de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog zand. Met vaste laven ken ik door wat ik wil. Mijn vijf stond dan 3 dagen niet meer stil. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen mij de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog kans. Gisteren danste ik met Marion. Die knalde ik het haal tegen het plafond. Ja, dan moest dan waar ik verkocht. Maar nog aan de morgen hong ze nog. Geen mecheltje dat hier nog met me swingt. Zolang als Marion daar boven hing. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen mij de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog kans. Met vaste laven ken ik doen wat ik wil. Mijn vuist stond dan 3 dagen niet meer stil. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen mij de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog kans. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Soms de maskers in die zat, dansen mij de zalen plat. Laat mij maar schoffelen op mijn pantoffelen. Vraag ik om een dans, strak dan heb ik ook nog kans. Dat is ook wat iedereen het lijfste toezaplubt in ieder geval. Dat is dan de pantoffelen. In ieder geval, laat mij maar schoffelen. Het was nummer 5 als je het buikje goed volgt. Op nummer 6. Zus, doe de clown in mij. Tekst van Paul Donners en Paul dat uit voor de 2e keer met. Ik heb Paul juist gezien. Als er heel even naar voren komt. Je staat er al. Paul is de 2e keer met en niet zonder succes. Zus, doe de clown in mij. De tekst is vandaag en de muziek van Bettina. En Bettina komt dadelijk nog naar voren om ook met te zingen. Ja, de tekst is eigenlijk heel duidelijk, maar toch heel kort even. Wie komt ze aan zo'n titel? Ja, nou, er zijn eigenlijk 2 kernpunten in deze tekst. En dat is ten eerste met de vastelavond, dan moest ze ook in een andere mens
de clown kunnen zien. Dat is heel belangrijk. En de mens verkleidt zich en dat maakt spas. En dan moet ze ook, de andere mens moet dan ook zien van, hé, dat is een clown. Dat is niet Pie of Scha, maar nee, dat is een clown. Dat is heel belangrijk. En ten tweede is het zo, als ze immers angst de clownzuus, dan is het zeker, dan is het gewoon vastelavond. Dat is de natuurlijke biologische klok wat in een Limburger zit. De wet van, dan is het vastelavond. Dat is de tekst. En ja, ik moet Bettina een compliment maken. Iedereen weet dat ze fantastische melodieën maakt en dat is nu ook weer gelukt. En ik ben heel erg blij ook dat Fini kan zingt, want ze zingt het fantastisch. Ja, dat hebben we in ieder geval gisteravond al gezien, Paul. In ieder geval, ja, ze moeten het zelf nu gaan brengen. Kom naar voren, Bettina Kamps en uiteraard Fini Murkowski. En Paul, bedankt voor de toelichting. Zie gaan voor je brengen. In ieder geval, Bettina dit keer zonder Frans, want vroeger waren het duo Frans en Bettina. En het waren ook Roy en Fini, maar nu is het Fini alleen. Aandacht voor Bettina en Fini. En zij brengen het nummer Zuus toe de clown in mich. Waar ik vastelavond gek, is het de gouden tijd. Waar ik een clown, dan is de bosje nog het wiet. Tref ik dich, dan denk ik, ja, misschien wel het gewoon. Nu kijk eens in mijn ogen, want ik heb nog een vraag. Zuus doe de clown in mich, dan is het vastelavond. En al die dag ben ik koningin van de spaas. Mijn ogen blinken zo wie de leesjes in de avond. En deze mich nog, dan zie ik de spiegel van de lach. Mijn ogen blinken zo wie de leesjes in de avond. En deze mich nog, dan zie ik de spiegel van de lach. Nu ik dich getroffen heb, zo schus op onze markt. Nu wil ik een muurke, want dat is mich alles waard. Samen gaan wir hand in hand, wie clownen ganz gelijk. De vastelavond vieren hier in ons maar om te riek. Zuus doe de clown in mich, dan is het vastelavond. En al die dag ben ik koningin van de spaas. Mijn ogen blinken zo wie de leesjes in de avond. En deze mich nog, dan zie ik de spiegel van de lach. Mijn ogen blinken zo wie de leesjes in de avond. En deze mich nog, dan zie ik de spiegel van de lach. Zuus doe de clown in mich, dan is het vastelavond. En al die dag ben ik koningin van de spaas. Mijn ogen blinken zo wie de leesjes in de avond. En deze mich nog, dan zie ik de spiegel van de lach.
Zuist toe de clownen mich. Een lekker welsje, maar ik wou vergeten te zeggen, het arrangement was van Hugo Kams. En Hugo Kams is nemens minder uiteraard dan de muzikale leider van de Marotte Kapel. Ja, het volgende moet eigenlijk een vraagteken achter staan. Wij best dich. Het is een nummer geschreven door Mart Heffels en de muziek is van Michel Zelissen. Het arrangement is van Mark Verblakt en hij is trombonist van de Oubelband en bij Mem Shows. En hij heeft ook een geweldige veel ervaring uiteraard met arrangeren. Mart is ook hier en als Mart even naar voren komt, dan denk ik in ieder geval dat er een korte toelichting kunt geven op de tekst Wij best dich. Hier komen ze dan. Nee te kennen, nee te kennen. Geef maar vast applaus voor de kleiage, want die vind ik het schoonste vanavond. De fans boven met spanduik, dus moest even naar boven zwaaien. Mart, wij best dich. Nou, wie zal zeggen, ik ben Mart. Ik ben Mart Heffels, geboren in Bor. Sinds nu een jaar wonen. Dat is te horen tussen Bor en best geboren. Ik moet zeggen, in het begin heb ik al best wel een beetje problemen gehad met het Zitters accent. Maar ik doe mijn best en het zal wel lukken, denk ik. Goed, Mart, wij best dich. Ja, dat heb je al gezegd, wij zijn best. Maar de titel van het liedje, wie best aan de titel, wie best, wij best dich gekomen? Nou, dat is heel eenvoudig om met een paar woorden te zeggen. Ik denk dat iedere mens in zijn leven wel een smid maakt dat er een mens ziet lopen en denkt van, in mijn geval wel dat dan een meisje. Dat kunnen we ook weer vergoeden in de rest van de tekst. Maar dat iedereen zal wel eens metmaken op een gegeven moment en een mens ziet lopen en denkt van, godverdomme, hè. En dan ligt ze daar 's nachts van wakker. En dat is op een gegeven moment ook hetgene wat we op dit moment uitbeelden. Die hebben dus de hele nacht niet geslapen. We zijn maar constant aan het pakkezeren van, wij bestig. Goed, Mart, wie is het met die buurman eigenlijk? Je meent toch niet, Jan, hè? Nou, in ieder geval, ik heb gehoord, ene buurman heeft geweldige problemen, want je zit immer in de kelder te oefenen. En de ganse achter Spitsbergen, dat beweegt zich dan, hè? Nou, ik moet zeggen, gans Spitsbergen schwingt met. Je ziet ook, nou, Hoog Spitsbergen is hier. Is achter Spitsbergen niet, hè? Laat ik het horen. Nou, een hele grote fanclub hebben ze achter dich. In ieder geval, geweldig nummer is in ieder geval, wij bestig. En daarom heb ze hem eens metgebracht. Jan, kom eens naar voren. En wij kent in Broek Zitternijd Jan Deiteren. Alle recepties die daar gehouden werden, dat is hij ceremoniemeester. Een hele echte verenigingsman. Dus wat dat betreft, ze hebben altijd een duo. En dat is dan de Spitsberger Stoepzangers. Ja, Spitsberger Stoepzangers. Ik weet dat ze een stoep hebben. Nou, een geweldige naam. Ik houd er niet langer op. Geef ze een geweldige applaus, maar ze moeten eerst nog zingen. Wij best dich. Ja, daar gaan we. Ik heb de ganse nacht aan dich gedacht. En slaap ik koos ik niet. Van links naar rechts, weer op een ruk. Het kussen plat gewand. Ik wou je weten wes het is. Zodat ik wie ik dan loop. En ik weet nog geen bescheid, maar waar dat ik dit zo. Oké, Jan. Eerste dagen het engelijke stuur, het zal dik wel get ruim. Stuurtje wie een sokkerpop, zo zout ze er op een stoep. Volstrijk op met dat lang blond haar, vergeten ken ik dit niet. En die ik gaat vragen wou, toen was ze weg dat spoor. Yeah! Ik heb de ganse nacht aan dich gedaan, en slapen koos ik niet. Van links naar rechts, weer op mijn rug, het kussen had gewand. Ik wou je weten hoe is het best, zodat ik wie ik dan loop. En ik weet nog geen bescheid, maar waar dat ik dich zo. Dacht door de optocht dit op, komst toe voorbij als kloon. Ik jong, als toe door aan die zie, dat vond ik niet zo schoon. Volstrijk op
met die showfiguur, vergeten ken ik dich niet. En wie ik dich gaat vragen wou, toen waarde met de boot. ik heb de ganse nacht een beetje gedaan, en slaap ik als ik niet. Van links naar rechts, weer op mijn rug, het kussen plat gewals. Ik wou je weten, waar is het best, zodat ik wie ik dan loop. En ik weet nog geen bescheid, waar dat ik dich zo. Laatste keer, ja! Ik heb de ganse nacht een beetje gedaan, en slaap ik als ik weet. Van links naar rechts, weer op mijn rug, het kussen plat gewals. Ik wou je weten, waar is het best, zodat ik wie ik dan loop. En ik weet nog geen bescheid, maar waar dat ik dich zo. Maar waar dat ik dich zo. De beste! Schoon sloppen, jong. Jongens, bedankt. Ja. Hier ook bedankt. In ieder geval, Mart en Janne op de betoffelen. Ik ben op de betoffelen binnengekomen, dat hebben we vanavond al gehoord. Bedankt, vurig vertolking, wij best dich. Ja. Een beetje verkleid, maar het volgende nummer, dat is eigenlijk geen verkleiding, want het is zongermaske. En daarom denk ik dat we ons even een toelichting moeten hebben van wat er eigenlijk bedoelt. Chef Wijman, dat heb ik ook gezien, als chef even naar voren komt. En chef, dat is normaal directeur van de basisschool in de Baandert. Chef Zongermaske, waarom die titel? Nou, ik denk dat in Zittert menige relatie ontstaan is met de vastelavond. Maar dan kan het echt gebeuren dat ze een schoon meidje tegenkomt of een leuke jong. En dan zijn die 3 dagen voorbij en dan komen ze tegen onverkleed. En dan denken ze, mijn god, waar ik maar even gaan pissen. En dan gaat het liedje eigenlijk over. Ja, daarvoor, ik kijk een beroep met de vastelavond weg met een hoesnum. Dus wat dat betreft, kan ze dat best wel leren. Dat is een goede tekst, dus dat is wat dat betreft, moeten we dat maar rekening mee houden. In ieder geval, de muziek is van Jacques Vaassen. Jij zit hier links op de alt-sax. Ook lid van tenor-sax. Ja, dat is het minder, want Frank is de alt-sax. Het liedje is in ieder geval geschreven door chef Meijman. Het arrangement is van Jan van Daal, de leider van het orkest. En daarom gaan we het nu brengen, het liedje. Dat wordt in ieder geval gezongen door 2 ganse nieuwe lui die nog nooit hier gezongen hebben. Ik vind het hartstikke leuk dat ze er vanavond zijn. Sabine De Levy en Valdo Mennis. Sabine is bekend. Geef ze een applaus, want het is de eerste keer dat ze niet meedoen. En dat vind ik ook fantastisch dat ze toch de durf hebben om dat te doen. Volgens mij waren dat veel Fortuna morgen, maar het is in ieder geval voor Sabine De Levy, die wel vaker in het CD-koor heeft metgedaan. En Valdo Mennis, wij kennen hem niet als de leadzanger van Loose in the Blues. Dat heeft er jaren gedaan. Vroeger is ik het ouder, dat ken je. Maar toen waren we nog helemaal wildjes, toen koos ik me nog heel goed. Aandacht voor Sabine en Valdo en het leuke liedje Zongermaske. Zou het weer ons nog een zongermaske? Zou het weer ons, wat willen liever zijn? Zonder truc en maske en echo's eigen lief. Tu misschien, schenk weer ons helemaal stief. Zou het weer ons nog een zongermaske? Ben zo benieuwd, die strak in dek te zien. Al zijn zo'n neske, ik ga in het glaasje, het klikte eigenlijk meteen. Toen droeg zo'n bekske, met een kale beske, het paste richtig goed bijeen. Ik dacht, mijn lief Marie, du hört je schon de Fotopsie, alleen wie dich, fühl ich mich ein Blie. Ik dacht, mijn lief Marie, du hört je schon de Fotopsie, alleen wie dich, fühl ich mich ein Blie. Zou ik weer ons nog kennen zonder maske?
Zou het weer ons, wat willen wie verzin? Zonder Bruuk en Esken en Gods eigen lief. Tu machine, chauffeur helemaal stief. Zou het weer ons, nog kennen zonder masker? Ben zo benieuwd, die strakke echte zin. Zocht ik naar me kijken, dacht nu zal wat blikken. Of schmink, zijn werk goed heeft gedaan. Lees maar wie me plekken, was wie me ontdekken. Wie weet, dat ik wie me kon gaan. Ik dacht nu wordt het getmachine zijn nog niet bezet met hun blik. Nog wel een compleet. Ik dacht nu wordt het getmachine zijn nog niet bezet met hun blik. Nog wel een compleet. Zou het weer ons, nog winnen zonder masker? Zou het weer ons, wat willen wie verzin? Zonder Bruuk en Esken en Gods eigen lief. Tu machine, chauffeur was helemaal stief. Zou het weer ons, nog kennen zonder masker? Ben zo benieuwd, die strakke echte zin. Zou het weer ons, nog kennen zonder masker? Zou het weer ons, wat willen wie verzin? Zonder Bruuk en Esken en Gods eigen lief. Tu machine, chauffeur was helemaal stief. Zou het weer ons, nog kennen zonder masker? Ben zo benieuwd, die strakke echte zin. Zonder masker. Ja, ik kan me de vastelavond niet voorstellen. Moest nog geschminkt of een masker op hebben om de straat op te gaan. Leuke tekst. In ieder geval nummer 8 was dat. We gaan weer met nummer 9. We hebben er nog 3 te gaan. Dus goed opletten, want er komen nog 3 goede nummers. Het volgende nummer is van Phil Schaken. En Phil, dat hou heel graag hier gezien. Tenminste nu op dit ogenblik. Maar Phil heeft een verplichting, een nieuwstart, dat staat er aan de show. En Phil die schreef heel veel teksten. En vanavond 3 van zijn collega's hebben jubileum. En hij moet er in het begin in ieder geval een voordracht doen. Maar hij heeft me beloofd in ieder geval, voordat de finale dadelijk wordt bekendgemaakt, zal er hier zijn. Phil Schaken is begonnen in 1977 met het schrijven van liedjes. Hij heeft toen ook direct metgedaan met het Limburgs Vastelavonds Liedjesconcours. En is toen, het was het eerste Limburgs Vastelavonds Liedjesconcours. En is toen tweede geworden achter het nummer van IJsde tot de Mokerij. En wij kent het nummer niet van Phil, als het een Limburg Vastelavond is. Dat is er toen tweede wordt geworden, 1977. Toen is er blijven meedoen, hier in Sittard. En ook met de Limburgs Vastelavonds Liedjesconcours. En het Ummer heeft er ingezongen. Het Ummer, bekend nummer bij de laatste 11 gezeten. En hij heeft heel vaak gescoord. 2, 3, 4. Maar is er nooit eerste geworden hier bij dit concours. En dan wil het heel graag waren. Maar ja, er zijn er 11 die dat graag willen waren. Dus wat dat betreft, heeft er concurrentie, dat weet er ook. Dus wat dat betreft, heeft er veel nummers gebracht, zoals de Vastelavond Samba. Ik zie dich al, dat kent vooral, dit is carnaval, dat kennen we allemaal. Op de maart waren het vorig jaar nog tweede met. Veel is er nog niet en daarom gaan we maar beginnen met de zanger Ron Hunnekes als Stijne Veurikum. Geef een applaus, want zijn compagnon, tekst- en muziekschrijver, veel is er niet. Maar hij kent het, de zoon van Tij Hunnekes. Ron Hunnekes met Vastelavond in Ooststad. Vastelavond, Joppe Schans laat op een avond, op een markt en in café's in de stad. Het is een feest dat gans uniek is, met citron melodieken. Lekker schonkelige arm met bienenschat. Lekker schonkelige arm met bienenschat. Wordt een vastelavond in ons stad. Iedereen der werkt dan richtig op. Schon ideeën voor de optocht, och die geeft het zat. De muziek gaat ons niet meer stop.
maken zich dan klaar. Werken aan het bakje, kopen speen. Is het dan weer zondagmiddag, terug bij ieder jaar. Weet je wat de ganse stad dan zingt? Ik vier nu 3 dagen vastelavond. Joppes gans laat op en op. Op een maarden in café's in de stad. Het is een feest dat gans uniek is. Met zijn schoon om melodieken. Lekker schoenkelige arm met mine schat. Lekker schoenkelige arm met mine schat. Vastelovend in ons stad, de café's werden schoon versierd. Toes werd voor de spiegel een oud huidje opgezet, op de treutelpap gerepeteerd. Man die zingt de liedjes die ook oma vroeger zong, opa in de bandje druk gaan stil. Wie er vroeger in de spaan doet, schonkelde als jong, ja en ik doe dat door wie de film. Vastelovend, Joppes gans laat op en op een maarden in café's in de stad. Het is een feest dat kan uniek is, met zijn schoon om melodieken. Lekker schonkelige arm met mine schat. Lekker schonkelige arm met mine schat. La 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 la. Lekker schoenkelige arm met mine schat. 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 Ron zong het en ik heb natuurlijk vergeten te zeggen dat het arrangement was van Gian Prinsen. Vastelovend is onze stad en ik weet zeker dat Emus het heel erg lastig heeft op het ogenblik en het is veel schaken. Ik hoop niet dat er met de fiets hierher komt, want hij heeft me nog vanmiddag telefonisch laten weten dat er alle teksten die er schreef vallen in op de fiets. Dus ik hoop dat er met een auto komt. Het volgende nummer is al nummer 10, we hebben nog 2 te gaan. Dus nog heel even en dan gaan we ze ons een keer allemaal horen van achter naar voren. Dus wat dat betreft heb je nog altijd de kans. Vul de biljetten nog niet in. Je kunt ze daar nog allemaal één keer horen. Het volgende nummer, nummer 10, Alleen voor dich. De tekst is van Jan Dieteren en het arrangement is van Luc Karsten. En wie Luc niet kent, maar wel vaker naar de grote kerk gaat, dan weet dat dat de vaste organist in de grote kerk, ik dacht is geweest, maar het jaren gedaan. En is de vaste begeleider bij de oratoriumvereniging. Dus wat arrangementen betreft, kent u er wat van. Jan, beste in de buurt. Eens even kijken, hij komt aangeschoest. Hij heeft zich omgekleed, denk ik. Nee, hij heeft zich nog aan. Dus gezet, Jan is 2 keer vertegenwoordigd. 1 keer als de Spitsburger muzikanten. Maar hoe heeft er gedacht, luister, 1 keer is goed om te zingen. Ik zeg me in ieder geval 2 schoon meisjes om dat liedje te vertolken. Maar voor ik daar op hier gaan. Beste Janne, alleen voor dich. Wie best aan het liedje gekomen? Nou, wie best aan het liedje gekomen? Mart, mijn kompel wordt juist met gezongen op. Hij heeft een andere titel geschreven, Wij best dich. En dat dacht ik, daar schreef ze toe, alleen voor dich. En zo zijn we daar gekomen en hebben dat gemaakt. Maar ik moet wel even erbij zeggen, dat heb ze niet genoemd. De muziek is van Matt Rademacher, de zoon van Frits. En we hebben juist een zoet geteld en verdonnen voor de 19e keer met. Dus ja, best wel leuk, dacht ik, Wim. Nou, ik vind het ook fantastisch als jullie meedoen. Maar de nummers natuurlijk de woord weg. Maar muziek is uiteraard van Matt Rademacher, die al jaren met duidt. Dus wat dat betreft, je moet blid blijven doen. Als je nog nooit hebt ingestuurd, of heb jij me gezegd, ja, het wordt toch niks. Nummer een keer contact op met de Marotte, verkennen je op je helpen. En er zijn zat lui die ook liedjes insturen om u te helpen. Als je zegt, god, ik ken wat teksten schrijven, maar geen muziek. Of ik ken muziek maken, maar geen teksten. Laat het weten. Vrouw, dit jaar 24 inzettingen, we hebben er ook 13 keer gehad. Maar wat dat betreft, doe het met. Het meedoen is veel leuker dan het winnen. Dat hoor ik altijd in ieder geval. En dat geldt voor iedereen. Nee, het woord zeggen ze.
Maar we gaan weer met nummer 10 alleen voor dich. En daarvoor vraag ik 2 charmante jonge dames naar voren. Ze zijn bekend onder het duo Dubbel Frisch. In ieder geval Jolanda Heffels en Edith Verboeket. Ze hebben al een eigen cd uitgebracht. Daar ben ik zelf bij de presentatie geweest. Spas en plezier. En toen was het gemeenschapshuis in Münsterglen veel te klein. Toen moest ik in de rie staan om binnen te komen. Geef een geweldig applaus. Uit Münsterglen zijn ze Dubbel Frisch. En uiteraard met een liedje Alleen voor dich. Ik zing deze melodie alleen voor dich, Louis. Onder zonnestralen viel of in de maneschijn. Want ich, mein Leib, Louis, lässt mich heraus nicht kalt. Omdat ik heel veel van dich houd. Er is een plekje in mijn hart, daar raak ik wel eens door verwacht. Dat is gevuld met mijn liefste denk, met gevoel dat nam ik wenk. Maar ik ben mij niet ganz gewis, voor wie dat plekje is. Wat waar het schon nu in der tijd, ik wil dich nooit meer kwijt. Ik zing deze melodie alleen voor dich, Louis. Onder zonnestralen viel of in de maneschijn. Want ik, mijn Leib, Louis, lässt mich heraus nicht kalt. Omdat ik heel veel van dich houd. Ik ben compleet kapot van dich, ben ganz van mijn apropos. Het geeft mich op de nerven hier, dat kan toch niet meer zo. Ik lig te walsen in mijn nest, omdat ik dan niet meer ben. Ik weet dat ene ganse tijd, ik wil dich nooit meer kwijt. Ik zing deze melodie alleen voor dich, Louis. Onder zonnestralen viel of in de maneschijn. Want ik, mijn Leib, Louis, lässt mich heraus nicht kalt. Omdat ik heel veel van dich houd. Ik zing deze melodie alleen voor dich, Louis. Onder zonnestralen viel of in de maneschijn. Want ik, mijn Leib, Louis, lässt mich heraus nicht kalt. Omdat ik heel veel van dich houd. Alleen voor dich, dat waren dan Dubbel Frisch, die vertolkt dat Jolanda Heffels en Edith Verboeket. Ja, we zijn al aangekomen tot het laatste nummer. Maar we komen daar een keer, alles nog een keer van achter naar voren, wordt een keer het refrein terug gespeeld en gezongen. Het laatste nummer waar ook de eerste, maar ook de laatste. En de laatste zullen de laatste zijn en de eerste zullen de eerste zijn, zullen we zeggen. Nummer 11. Waar is de jury her? Tij Wetzels, kom maar eens even naar voren. Maar hij heeft dat ook geschreven. Ja, Tij, ik snap er niks van. De jury die is hier. En dan ga je zo zeggen, waar is de jury her? Daarboven zit een vakjury. Ze goed uit te werken. Dan zei ze, waar is de jury her? Wie komt ze aan de tekst van dit liedje? Ja, dat is een tekst. Ik ben er 1,5 jaar mee bezig geweest. Ik heb me al een heel dik afgevraagd.
wie ontzettend veel, en dat geldt ook voor heel veel jullie hier in de zaal, want eigenlijk leed je helemaal niet over de jury. Het gaat eigenlijk allemaal over de vastelavondsvierders, die actief vastelavond vieren. En die oftewel met een ogen hout, of met het schoonste masker, of met de grootste truit, of met de dikste trom, of met een buut, of met een wagen. Met de vastelavond in de prijzen willen vallen. Ja, en dat kent al eens een keer een beetje tegenvallen. Ja, en denk, ja, dat is een gegeven. Ik denk, als dat nog maar lachen is, dan weet ik dan niet meer. Dan maakt ze zich heel schoon leedje over. Ja, ik denk dat voor best wel een kleine venje. Maar jureren is altijd lastig. Dat zult ze vanavond ook wel merken. Wie lastige Geert allemaal zult hebben. Dat zijn allemaal 11 fantastische hits. Allemaal goud liedjes. Ja, het wordt ook gezongen door Thij. Maar Thij is uiteraard niet alleen. En voor tot Lia Beurskes er is, wil ik ook even de arrangeur Paul Joyasse voorstellen. In ieder geval tekstmuziek, Thij Wessels, arrangement Paul Joyasse. Het wordt gezongen door Thij Wessels en Lia Beurskes. Hoe is de jury er? De wagen was klaar, nog klagen en gemoor. 11 meter rood, geel, groen. Nu gaan mijn ogen op, gedaan is alle op. Mijn droom wil ik in buik. Ik denk ik stil met besteed. Het hou zo schoon in de zee. Hoe is de jury her? Hoe is de jury her? Want ik zit er neven in de rat. En op mij al zijn leven, wie never ik je mas. Hoe is de jury her? Die zwiegen en die maken geen gal. Is dan niet besteed, zeg je zal. Wie in de prijzen valt. Ik stuur dat met en het viskoos leek me stuk. Nou hoes ik een trofee, jaloers waar ik niet meer, maar hoe is toch mijn geluk? Ik denk ik stel met besteed, het hou zo schoon in de zin. Hoe is de jury her? Hoe is de jury her? Want ik zit er neven in de rat. En op mij kan ze leven, wie neer ik je mat. Hoe is de jury her? Die zwiegen en die maken geen kal. Is dan in besteed, ik zeg je zal, wie in de prijzen valt. Als dragen van de prijs in het slagerparadies, wandel ik met je wijke lang. Maar stond er zo niet drin, 2 puntjes te min en nog vriendje ik bedankt. Ik denk ik stel met besteed, het hou zo schoon in de zin allemaal. Hoe is de jury her? Hoe is de jury her? Want ik zit er neven in de rat. En op mij kan ze leven, wie never ik je mat. Hoe is de jury her? Die zwiegen en die maken geen kal. Is dan in besteed, ik zeg je zal, wie in de prijzen valt. Nog een keer. Hoe is de jury her? Hoe is de jury her? Want ik zit er neven in de rat. En voor mij kan ze leven, wie never ik je mat. Hoe is de jury her?
Wo is de jury her? Ik hoop niet dat veel u van de jury vanavond hier zijn. Dat kost stemmen natuurlijk. Hè. Maar ik denk waar de kern van waarheid zit. Eerste, onze hoogheid, Prins Rafael de Eerste. Want die gaat nu toch bekendmaken wat de Vastelavonslager 2002 zal worden voor de nieuwe Vastelavonsprins. Met het weer een geweldig seizoen. Rafael, kom eens weer. Geef ze maar een applaus, vind ik, want ze zijn ook de ganse avond hier. Ik heb het zomertenu aan van de Marotte en dat is het wintertenu. Maar ze hebben het toch klaar gekregen om vanavond zo te blijven opstaan. Dat vind ik compliment waard, want ik ben 5 kilo afgevallen. Notaris, ik geef u heel graag het woord voor het belangrijk moment. Lijf Marotte Marottinnekes. Notaris Gelissen, geit bekendmaken. Vastelavonslager 2002. Uw aandacht voor notaris Gelissen. En de winnaar van het Vastelavonsliedjesconcours 2002 is geworden liedje nummer 9. Vastelavond in Ooststad. Van Phil Schaken. En waar vanavond niet hij. Hij is niet op de fiets gekomen. Ze hebben hem met een spoed van Nieuwstad naar Sittard gebracht. Hij is er nooit één geworden, maar hij heeft zoveel liedjes geschreven. Dit is een bekroning op een man die het hart op de richtige plaats heeft. Die zit te schrift wie het moet. En een zanger die ook toezeurt in de riekes van de goede zangers. Kom de boven, jongens, niet zo bescheiden, je hebt gewonnen. Dames en heren, Phil Schaken en Ron Hunnekes. En echt natuurlijk de vraag, wilt je de winnende slager nog een keer horen? Ik hoor niks. Wilt je hem een keer horen? Dan komt kapelmeester Jan en allemaal die fantastische muzikanten, waar ik daar nog even op terugkom. Hier komt er dan de Slager 2002, Vastelavond in de stad. Tekst, muziek en arrangement van Phil Schaken. Werken aan het bakstuk op een spin. Is het dan weer zondagmiddag druk wie ieder jaar? Weet je wat de ganse stad dan zingt? Ik vier 3 dagen vastelavond op een maar dan in cafékes in de stad. Het is een feest dat ganse niet is, met ziet zo'n al melodiekes. Lekker schoenkelige avond met middenstad. Lekker schoenkelige avond met middenstad. Vastelavond in de stad. De cafékes waren schon verzeild. Toen werd voor de spiegel een oud huidje opgezet. Op de trut op opgerepeteerd. Man die zingt de liedjes die ook oma vroeger zong. Opa in de benje druk gaan stil. Wie er vroeger in de zwaandoes schonkelde als jong. Ja, en ik doe dat nu bij de film. Ik vier nu 3 dagen vastelavond, job is gans laat op een avond, op een maanden in cafékes in de stad. Het is een feest dat gans uniek is, met zijn schoon al melodiekes. Lekker schonkelige avond met mijn schat. Lekker schonkelige avond met mijn schat. La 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 la.
arm met mijn schat. Lekker schonkelige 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 arm met mijn schat. Merci! Vastelavondslager 2002, vastelavond in de stad. Tekst en muziek Phil Schaken, arrangement Gian Prinsen en zang Ron Hunnekes. Ja, wat willen we eigenlijk nog meer? Zo'n schoon liedje. Maar ik moet echt zeggen, het was close. Het was close voor alle 11 liedjes. Ik heb ook met de vakjury nog gekald. Ja, zo kort bijeen heeft het nog nooit gelegen. Daarom, blijf insturen. Doe het met. Meedoen is natuurlijk heel belangrijker dan winnen. Winnen is natuurlijk ook leuk. Verhopen dat we volgend jaar geen 24 liedjes binnenkrijgen. Maar wat mij betreft, wat ons allemaal betreft, 30, 35 liedjes. Doe het met, het is gezellig. Geweldig dat je allemaal in zo'n grote getalen met die tropische hitte hier in de stad Schouwburg zit gekomen. Maar we gaan nu toch iedereen bedanken. Ik zou heel gerne voor willen hebben, Vos, Ben de Eerste, de op een gegeven moment de lui gaat bedanken. Hey, hallo, mag ik heel even aandacht? Phil, je moest wel blijven staan, hè. Alle prijswinnaars, nummer 1 tot en met 4, vraag ik naar voren te komen. Want je gaat natuurlijk ook prijzen krijgen. Het is niet zo dat we vanavond die hebben liggen te zingen en dit en dat en dat. Maar ik geef heel graag het woord aan Forsben de Eerste. En Marian Hunnekes is uiteraard ook in de buurt. Om in ieder geval de prijzen te gaan uitreiken, je bloemen uit te reiken. Dat gaan we weer nu doen. Forsben, aan dich het woord. Dankjewel Wim. Je hebt het enorm goed gedaan vanavond. Ik kan het heel kort houden, dat is het voordeel. Ik zou Marianne Hunnekes de Kor willen vragen om de T. Hunnekes wisseltrofee voor de 4e keer uit te reiken aan de winnaars van dit jaar. Veel zaken die dit fantastisch liedje gemaakt heeft. Ja, dit is nu het einde, hè? Van harte dat ik dich en Ron dit mag geven. Ja, het is het einde. En dan kregen ze ook een prachtige poes bloemen. De winnaar uit Han, uit Hein van onze prins, Rafael de Eerste. En dan hoeven we nu nummer 2 naar voren. De bloemen ook natuurlijk voor Brian, prachtige zonnebloemen. Winnaar nummer 2, John Smeets. Ook John kreeg een prachtig boeket bloemen uit Hein van onze prins. John, proficiat. En dan vraag ik voor ook T. Wessels naar voren te komen. T. is in de buurt. En schrijver en componist van het prachtig liedje. T. proficiat. Ook dich kreeg een prachtig boeket bloemen. Kun ze metnemen voor het meisje. En het 4e boeket is voor Servé Vliegen. Voordat het nummer nog een keer wordt uitgevoerd, wil ik iedereen bedanken die metgedaan heeft. Ik ga niet allemaal de namen nemen. De meeste jullie zijn vanavond al een keer opgenomen. Wel wil ik heel speciaal nemen Paul Joyesse, Geert Kremers en Jan van Daal. Zij vormden de club die het voorbereidend werk heeft gedaan. Die enorm veel energie gestoken hebben in de voorselectie, arrangementen regelen en alles. Daarna komt voor hen nog heel veel werk voor het maken van de CD. Een graag applaus voor deze 3 lui. Dan willen we ook heel graag danken de Ziekenomroep, Start TV en ook TV Zittert verstellen het bijzonder op prijs dat zij zorgen dat vanaf morgen heel veel hier in Zittert kunnen krijgen. Wat een prachtig liedje dat we de stad hebben en wat een geweldige avond dat het hier was. Ik wil het hierbij laten door iedereen in het algemeen te bedanken, Wim speciaal en u dadelijk nog eens te laten gelezen van het winnend liedje van dit jaar. Dankjewel. Dankjewel, Forsben de Eerste. Bedankt, notaris Gelissen. Bedankt, Prins Rafael de Eerste. Ik zal er allemaal van. En als de winnaars nog even blijven staan, Ron en Phil
En de overige nee tenminste. Geef ze een geweldig applaus, nummer 1 tournament 4. Vastelavond Slijtersgekoor 2002. En John heeft ze ook de tweede, de volgende generation, hè jong. Blijf inzenden, blijf meedoen. Maar ik wil alveur nog een keer het winnenliedje gaan spelen. Wil ik een keer de lui bedanken die het muzikaal mogelijk hebben gemaakt om deze avond tot een unieke, fantastische avond te brengen. En daarom, hij kunt betwisten, geef me een geweldig applaus. Uit Kalle, Achim Helbig, trombone en tuba. Gisteren uit Kalle gekomen en vandaag weer terug in het warm weer. Fantastisch. Op accordeon, je zit hem niet, hij is heel klein, maar Louis Herbe, daar speelt die leuke melodietjes tussendoor. Applaus Louis. Tenor, sax en klarinet, Jacques Vasse. Neven hem zit Zine-kampioen, alt-sax en klarinet, Frank Offermans. Op de keyboard, Cyril Nial. Cyril Nial, is hetzelfde als Cyril. Trompet, en dan hebben we er twee van Robbie Vrome. En uiteraard, stuit hem naar de Godrieken af. Een fantastische man, die heel veel werk verzet in het koor, Paul Joe Jesse. Uiteraard op de basgitaar, je hebt het ook vanavond vaak horen, die jullie allemaal van de kerst, Gian Prinsen. En het slagwerk, ja, het kent niet langer in Zittert, Jannie Eikenboom. En last but zeker not least, de leider van dit fantastische orkest, Jan van Daal van het Vastelavond Slijtersche Koororkest van de Marotte. Jan, bedankt. Applaus voor hen allemaal. We gaan afsluiten, ik hoop vanuit naar huis te gaan. We gaan nog het muziek draaien dadelijk. Maar in ieder geval, het Vastelavond Slijtje nummer 1, nummer van 2002 is bekend. Geschreven, tekst en muziek van Phil Schaken. En dan een keer een arrangement van Gian Prinsen, vertolkt op een fantastische manier door Ron Hennekes. Zeg maar allemaal met, hier is er Vastelavond in de stad. Ik vier nu 3 dagen vastelavond, op een schans laat op een avond, op een merden in cafékes in de stad. Het is een feest dat ganz uniek is, met zijn schone melodiekes, lekker schonkelige arm met mijn schat. Lekker schonkelige arm met mijn schat. Wordt het vastelavond in ons stad, iedereen die veert dan richtig op. Zo'n ideekes voor de optocht, och die geeft het zat. De muziek een paar roets niet meer stop. Heel veel uien zittert, ja die maken zich dan klaar. Werken aan het bakje kopen schmink. Is het dan weer zondagmiddag druk wie ieder jaar. Weet je wat de ganse stad dan zingt? Ik vier nu 3 dagen vastelavond, op een schans laat op een avond, op een merden in cafékes in de stad. Het is een feest dat ganz uniek is, met zijn schone melodiekes, lekker schonkelige arm met mijn schat. Lekker schonkelige arm met mijn schat. Vastelavond in de stad, de cafékes waren schon verzeerd. Dus werd voor de spiegel een oud huidje opgezet, op de truidenpap gerepeteerd. Man die zingt de liedjes die ook oma vroeger zong, opa in de benje druk ganz stil. Wie er vroeger in de zwaan doorschonkelde als jong, ja en ik doe dat nu weer veel. Ik vier nu 3 dagen vastelavond, op een schans laat op een avond, op een merden in cafékes in de stad. Het is een feest dat ganz uniek is, met zijn schone melodiekes, lekker schonkelige arm met mijn schat.
Lekker schonkelige elf met bienenschat. La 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 la. Lekker schonkelige elf met bienenschat. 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 Vastelavondslager 2002 waar dat. Ik wil u allemaal bedanken, fantastische jury, vakjury bedankt, hebben we al gezegd. Maar ik wil ook heel graag van de stad Schouwburg Frank bedanken, de man van techniek. Geef hem een geweldig applaus, Frank. En uiteraard ook Party Service van Melik. Die hebben gezorgd dat voor een drankje hebben kunnen nuttigen. Dus wat dat betreft, de bar is niet gesloten. We gaan het muziek maken. En nogmaals, heel hartelijk dank aan het fantastisch Vastelavonds Leidsekoororkest onder leiding van Jan Vandaan. Geef een keer een geweldig applaus. En hier nou kent je iedereen feliciteren. En daarvoor bedankt dat je hier waart. Denk eraan, het nieuwe Vastelavondseizoen komt eraan. Vanaf januari zijn we heel graag terug bij de Marotte inzitters. En op 5 januari uitruiping van de nieuwe prins. Maar voor de tijd zijn we ons gegarandeerd nog een keer terug. Houd u goed, bedankt voor uw komst en tot ziens. Oké, we staan hier met de winnaar van het Zitters Vastelavonds Liedjesconcours. Phil Schaken. Phil, wie is toen bekend werd als winnaar, zei iedereen in de zaal eindelijk. Ja. Wordt het ook die reactie? Ja. Ik ben een paar keer, ik ben tweede geweest, ik ben derde geweest. Ja, nu eindelijk eerste. Dat is natuurlijk schitterend, hè. Ik ben altijd al blij als ik bij de eerste veier ben. Stuist het tenminste op de CD. Maar dit is geweldig. Geweldig. Dit is ook een beetje een nummer met Zuid-Amerikaanse invloed, hè? Ja. Ja, dat is toeval. Ik bedoel, ik heb wel eens langzame nummers geschreven. En nu toevallig dit. Dat is eigenlijk toeval. Wie ze dit nummer geschreven wordt, had ze toen wel gezegd van, ja, dit is toch wel een hele gooie. Nee. Ik weet, ik doe al meer dan 20 jaar met aan liedjes schrijven. En ik weet dat ze daar heel voorzichtig met me zijn. Je kunt ze niet van tevoren zeggen, dit wordt het. Nee, dat is ook niet doen. Wordt ze nog riek van, hè? Nee, daar wordt ze niet riek van. Maar dat hoofd, ja, innerlijk wordt ze er riek van. Dat is geweldig. Om een liedje wat ze gemaakt hebben, strak in de café te horen. En op de markt, dat is geweldig. Ik was vandaag de gelukkigste man van Zitter, geloof ik. De gelukkigste man van Zitter, ja. Ja. Okay. Nou, in ieder geval gefeliciteerd. Ik pak nog even die zanger erbij, hè. Ja, die ik ook proficiat. Want dat is natuurlijk wel lekker om het winnende liedje te zingen, hè. Dat is heerlijk, ja. Echt chic. Ik vroeg net aan Phil, ik zeg, wie ze dit schreef, had ze toen niet idee. Ik heb het gehoord en hij zei van ja, eigenlijk niet. Maar wie stikken de eerste keer huurders? Dacht ze toen van, die kan ik met winnen. Dat maakt een hele grote kans, dacht ik toen. Dat maakt echt een hele grote kans. Ja, dat is nu gebleken. We zijn eerste geworden. Ja, die Phil is eerste geworden. Ik ben blij dat ik het heb maken vertolken, zo denk ik erover. Blijft ze dit nu zingen ook in de carnavalstijd of ga je het niet meer zangers te doen? Dat ligt aan degene die dat op een cd moet regelen, maar ik denk wel dat ik dat zelf zing. Omdat vorig jaar heb ik ook een liedje op een cd maken zingen. Dat vond ik ook. Ik vind het een eer. Ik vind het sowieso een eer dat het gemaakt wordt. Phil is vandaag de gelukkigste man van Zitter, doe ook? Ik ook, maar ik denk maar aan één ding en dat weet Phil ook, dat heb ik hem gezegd. Ik denk aan de pap van mij. De heeft vroeger die slagersummer gezongen. En dat ik hier nu dan de winnende slager mag zingen. Als ene niet boven zit en dat ziet, dan staat hij zo hierboven. Dan staat hij boven zo te doen tegen mij. En dat is een goed gevoel, denk ik. Dat is een heerlijk gevoel. Oké, beide allebei nog van harte gefeliciteerd en geniet ervan. Hè. Dankjewel. Okay. Tot ziens. Dat waren de twee winnaars. Phil Schaken, die heeft het gemaakt, het nummer, en ook prachtig gezongen. Ik roep even erbij voor de afsluiting de Vors Marot. Vors, ben de eerste. Het zit erop.
tevreden. We zijn meer dan tevreden als ik zeg wat vandaag het geweldig warm weer wordt. Toen dachten we vanavond, hoeveel u zullen er in de Schouwburg komen? En als ik dan zie hoeveel u gekomen zijn, en vooral jongeren, dan vinden we dat een fantastisch resultaat. En tevreden met de winnaar? We zijn zeer tevreden met de winnaar. Los van het feit dat ik er een erg hoog veelgehalte in zat. Ik ben toevallig voorzitter van de Philharmonie, maar dat is dus metgenomen. Maar ik ben heel blij als ik zie hoe spontaan en hoe leuk dat het gaat. Het is een fantastisch liedje. Wat ik veel u wilde vertellen dit jaar, ze worden eigenlijk allemaal goed. De deelnemers echt goed te doen. Nee, maar ik denk dat het ook te maken heeft met de geweldige begeleiding van die CD-commissie. Paul Jean, Geert Kremers en Jan van Daal, die zorgen ook dat dat ruwe werk wat jullie maken, dat in een geweldige verpakking komt. Waardoor die liedjes echt ook de kleur en de klank krijgen die erbij hoort. Hè? En dan krijg je prachtige producten. Wat kon je nu met dit liedje doen? Want dat wordt natuurlijk gepromoot naar me gaan. Ja, nou het is zo dat de 4 winnende liedjes komen op het CD. En de kans is heel groot dat we dit jaar op die winnende CD ook de liedjes zetten van de Zittische Revue. Ook dat zijn prachtige liedjes. En door op deze manier samen te werken, denken we dat we dat prachtige liedjes die hier in Zitters gemaakt worden, voor heel veel u toegankelijk maken. Nu is het vandaag 25 augustus, maar ja, over 2,5 maand en zitten we al binnen in november. Het begint langzaam druk te worden, denk ik, of niet? We zitten al volop in de voorbereiding van heel veel werk. We zijn zelfs bezig met het jaar 2003. Want eind 2002 bestond voor 11 x 11 jaar. Een geweldig. Gek herken niet, hè? Gek herken niet. Maar we pakken al die zaken met heel veel u op en het gaat geweldig. Oké, Forst Marot Band de eerste, bedankt en tot de volgende keer. Dankjewel. En dat was Forst Marot Band de eerste. Daarmee is ook deze uitzending helemaal ten einde. Het wordt de eerste officiële uitzending voor Zitter. We zijn op het Vastelovens Liedjesconcours geweest, want beter kent ze wat ons betreft dit beginnen. Ik hoop dat je het ook ontzettend leuk hebt gevonden. Toes, we doen dit programma 24 uur in herhaling, dus je kunt het nog 10 keer terug zien. En ook alle andere uitzendingen van Start Televisie. Namens iedereen die in dit programma heeft meegewerkt, wens ik je nog een hele prettige dag en graag tot een volgende keer. Dag!